De Zevendorpentocht, dat is eigenlijk een wandeltocht rond het hele eiland Tholen. We doen alle kernen van het eiland aan. En die loopt over een aantal afstanden. Dat is in het kort de Zevendorpentocht. Wat hebben jullie voor de wandelaars georganiseerd onderweg? Als ik de 50 kilometer pak, dan hebben we 10 posten waar ze langskomen. En op iedere post krijgen ze wat. Dat gaat van ontbijtkoek tot bananen, sportdrank, water. Als het echt warm wordt, wordt er nog extra water bij gedaan. Dus wat dat betreft komen ze niks tekort. Hoeveel kilometer gaat het worden vandaag? Helaas 5. Helaas 5. Hoezo helaas? De goede tijd van die lange afstand is voorbij. Dat kan ik niet meer. Ik heb een paar jaar met zware zieke man gezeten. Toen is alles achteruit gegaan. Dus ik kan er nou nog 5 doen. De eerste keer dat ik hier liep, toen heb ik 40 kilometer, vergeet, schrik niet, asfalt gezien. Asfalt. Stromende reeën. Stromende reeën. Vandaag geen last van hebben? Gelukkig niet. Voor wat betreft het aantal vrijwilligers wat meedoet, hoeveel mensen hebben jullie dit jaar ingeschakeld? Tussen de 75 en 80 vrijwilligers al bij al. Er zijn heel veel vaste vrijwilligers, dat gaat goed, maar je kan op je vingers natellen dat je dus wel een beetje verjonging moet krijgen. En dat is heel moeilijk om die te pakken te krijgen. U bent al heel lang vrijwilliger hier hè, bij de Zevendorpentocht. 30 jaar. Ik ben iedere Zevendorpentocht erbij geweest. Altijd het inschrijfbureau. Wat maakt het zo leuk om hier als vrijwilliger bij betrokken te zijn? Je rolt er vanzelf in en dan hou je gewoon vol. En ja, het is toch leuk, al die mensen. Dit is de 30ste editie van deze Zevendorpentocht. U doet het al 30 jaar. Hoeveel jaren gaat u er nog aan vastplakken? Ik heb vorig jaar aangekondigd dat dit de laatste keer is. Echt waar? Ja, echt waar. Of zit u hier een beetje met pijn in het hart? Eigenlijk wel. Ja. Maar op een gegeven moment, dan moet er toch eens een ander beginnen. Hier al de jaren komen we hier naartoe. Een goede organisatie en het is altijd de laatste wandeldag voor de Vierdaagse van Nijmegen. We sluiten dat mooi af vandaag wat dat betreft. Dus dan gaan we richting Nijmegen. Dan gaan we ook al 26, 27 keer gaan we naartoe als Wandelsport Oostendam. Hoeveel kilometer? Ik ga voor de 30 vandaag. En u? Voor de 40. Tenminste, dat is het voornemen. Kijk hoe ik me voel straks en dan, ja. Voor het eerst dat u deze Zevendorpentocht loopt? Ik doe hem voor de 3e keer en zij voor Ik doe hem voor de eerste keer. Ik ben aan het trainen voor Nijmegen, dus dat is vandaag de laatste training. Vandaar 30. Ik heb vorige week 40 gedaan en die weken daarvoor allemaal 40. En we hebben er nou zin. We hebben elkaar vanmorgen hier ontmoet en het klikt wel. zijn we aan het kletsen. Ja, gezellig. Gezellig. Nou, geniet er nog even van. Dankjewel. Dag. De Zevendorpentocht zonder de meloenen, dat kan natuurlijk niet, hè? Dat gaat niet door, denk ik. Nee, gaat niet door. Ben je lang vrijwilliger bij deze tocht? Ik denk dat mijn vader doet het denk ik al vanaf het begin, dus echt al 30 jaar. En ik denk dat ik wel vanaf mijn 10e zeker meega. Want ik ben nu 29. Dus je hebt al heel wat edities achter de rug. Ja, heel veel edities achter de rug. En ik ben altijd de man van het water geweest en nu gepromoveerd. Dit was de 30ste editie, volgend jaar een 31ste editie. En hopelijk ook nog een 35ste. Daarna jaren daarna sowieso. Dat is het doel.